die erbij waren, dank u. Ja. Fantastisch dat ze erbij waren, dat ze ons steunen. En we hopen dat, dat de groep kan groeien. Ja. Dat we zo vredelievend op een picknickwijze eigenlijk proberen een debat aan te gaan met ministers, met virologen over die coronamaatregel. Want die zijn nog allemaal niet van de baan. Als in september terug slecht weer wordt, het gaat terug allemaal opgerakeld worden. Ja, ja, ja. En het gaat terug allemaal boven komen. En nu slapen de mensen en dat vinden we allemaal spijtig eigenlijk. Oké, ik wil u van harte bedanken wat je allemaal doet. En ook de mensen die hier staan. Dank u wel, Thierry. Oké, dank u. Oh. Tjerre, wat heeft Patrick van Krunkelsven juist met die besproken? Ja, Patrick van Krunkelsven is eigenlijk van de Orde der Geneesheren. En we hebben met hem gevraagd van hoe dat het zit met de coronamaatregelen over het geval van de zorgsector die verplicht gevaccineerd moeten worden. En als ze niet gevaccineerd worden, dat ze hun job zouden verliezen. Omdat er dan heel veel mensen gaan stoppen uit de zorg. Dokters die gaan stoppen, kinesisten die gaan stoppen enzovoort. Nu, die mensen hebben kinderen. Die moeten hun huis afbetalen. Hoe moet die verder leven? Hij is ook niet echt een voorstander ervan, van die verplichte vaccinatie voor de dingen, maar hij raadt het wel aan. Maar hij is ook niet, ja, hij is ook niet echt een voorstander van. En hij heeft daar ook geen antwoord op, maar hij neemt ook die beslissingen. Dat is ook wat de regering doet. Ja. Hij kan wel advies geven nog, maar als ze dan naar luisteren, dat is een andere vraag. Dus, maar hij heeft respect voor de mensen die dus ja, niet gevaccineerd zijn, omdat dat hun keuze is. Hij zegt ook de varianten die erna geweest zijn, na de allereerste, die waren minder erg. Hij geeft ook toe van ja, wat de gevolgen gaan zijn van de vaccins op lange toekomst, dat kan hij dus zelf ook niet zeggen. Dat is nog vingerdik kijken. Dat heeft hij ook gezegd. Ja. Ja, dus dat is zoiets waar heel veel mensen vragen hebben. Hoe zit het met die vaccins? Op het lange termijn. Ja, hij kan er geen antwoord op geven. Ja. Dus hij geeft dat ook toe. En hij is Orde van de Geneesheren, hè? Hij is van de Orde van Geneesheren. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. A slow burn like a deceit. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
maar we zijn, we komen allemaal mee. Oké. En juist met de politie bij Wouterbeke. Ja. Of was er een uitleg dat we daar niet mochten zijn? Wouterbeke, ja, ze hadden vernomen dat er iets ging gebeuren. Ze hebben bij bepaalde ministers in België nu voorzorgsmaatregelen genomen. Ja. Nu bij Wouterbeke hebben ze dus blijkbaar voorzorgen genomen. Agenten waren heel vriendelijk, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Agenten zijn ons gaan vragen of dat wij hem mochten spreken, dat we dat gevraagd hadden. Zijn gaan aanbellen, heeft niet open gedaan. Dan hebben ze hem persoonlijk gebeld. Blijkt hij niet thuis te zijn. Ja, en ja, daarbij houdt het nu eigenlijk op. Ja. Maar ze weten dat wij er zijn. En jullie geven niet op, hè? En we gaan het niet opgeven. We gaan voort. We gaan gewoon voort. Hoe dat ze te weten gekomen hebben dat we nu hier waren, kan een klein foutje geweest hebben zijn van ons. Maar dan is het nog altijd een gok geweest van dat ze hier moesten zijn. Ja. Want dat wisten ze totaal niet. Want er is niemand van heel de groep van alle mensen die bij ons meegaan, die weet waar we naartoe gaan. Ja, ja. Dus dat is allemaal geheim voor iedereen. Ja. En, ja, meer kan ik daar eigenlijk niet over zeggen. Okay.
ze gaan het vragen. Het was de zoon, vriendelijke gast. De twee zonen waren redelijk vriendelijk en hij gaat vragen. Hij zei ja, het is nu wel zondag, zegt hij. Hij gaat vragen aan zijn vader. Wat gaat hij vragen? Of dat hij in zijn gesprek met ons wil doen. Ah, oké. Okay. Dus... Nu direct? Maar hij is niet thuis, hè? Ja, ja, maar niet te dicht, hè. Ik ben hier niet de hoofdman, hè. Maar hij is niet thuis. Hier zou maar hij is niet thuis, zei dat vader. Dat is niet goed weten. Goed weten. En we moesten hier blijven staan, zegt hij. Wat zeg je? Hij zegt blijf hier staan. Jij moet hier misschien blijven staan, ik ben buiten. Oh, ja, ga dan maar. Waar komen jullie zoal? Van overal. West-Vlaanderen, Oost-Vlaanderen, Antwerpen, Limburg. Ah, dus heel Vlaanderen. Bree. Aan de zee, van de zee zijn er ook twee mensen. Ja. Ja. Het was wel mooi weer om te picknicken. Ja. Ja. Wij moeten komen zitten. Daar is een koffie koffie. Ja. Nou, ik zal even een selfie nemen van ons allemaal. Aha. Bedankt om te willen luisteren. Ja, dat doen we. Dat is het begin van veel oplossingen. Nee, luister naar elkaar. Alleen vooruit. Zo. Goed, dank u. Bedankt. En heel veel respect voor u dat u komt spreken bent op een zondag. Op, ja, nee, de vrije dag. Maar de mensen zijn ook maar vrij in het weekend. Dus. Maar ik ben nu thuis. Ik kan nu wat fietsen. Kunnen wij uw koffiekoekje aanbieden? Nee, dank u. Ik heb gegeten. Het is goed voor je gezond, hè. Ik loop marathons en ik probeer mijn lijn te bewaren. Amai. Ja. Goed. In orde. Meneer Frans Krunkelsven, hartelijk dank. Ja, dag allemaal. Succes, hè. Dag. Maar hij kan wel ook wakker gemaakt worden. Ja. Ik kan ook wel iets zeggen erover, hè. Denk eens na over wat je gaat doen, want als die mensen effectief stoppen, je hebt nog minder mensen in de zorg. Je gaat minder mensen goesting hebben voor in de zorg te werken. En je gaat mensen in de problemen brengen die een huis af te betalen hebben, die kinderen hebben. Je gaat die bankroet maken, hè? Op zo'n manier. Hè? Ja. Dus hij kan zoiets wel doorgeven, eigenlijk. Hè? Dus dat is goed. Ja. Maar daaruit weten we ook dat we niet op de juiste plaats zijn. Hè? Nee. Maar we hebben een gesprek gehad. We hebben een gesprek gehad en we weten meer. En op die manier kunnen we naar andere personen gaan en andere dingen zo. En de hoop dat ze even vriendelijk zijn en buiten komen. Ja, ik vind het een fantastische manier. Het is een fantastische manier. En fantastisch. Echt waar. Ja. Dus. Goed. Okay, goed. En ze? We gaan door naar volgende locatie. Ja.
Ciao, hè. Hoi, nou.